Ik ben Janette en leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Ik ga vandaag voor jullie mijn make-up doen en ondertussen ga ik jullie vragen beantwoorden. Dus als je er heel veel zin in hebt, zou ik het heel erg leuk vinden dat je een duimpje omhoog doet. En abonneert op mijn kanaal en dan heel veel kijkplezier. Het licht is denk ik best wel fel, maar het was even het enige licht wat goed was. Ik zit ook in de woonkamer in het nieuwe huis, maar ik dacht ja, beter wat te fel licht dan heel slecht licht. Dus het is misschien een beetje heftig, maar het is gewoon even niet anders. En op Instagram had ik gevraagd of jullie vragen willen stellen over juf zijn. Dus die ga ik voor jullie beantwoorden. En ondertussen ga ik lekker mijn make-up doen. Ik dacht wel even weer leuk om een keer zo'n video op te nemen, want het is echt veel te lang geleden. Ik ga even de vragen erbij pakken. Als eerst, ik ben juf van groep 8. En dit is mijn tweede jaar als leerkracht. Ik heb de voltijd PABO gedaan in Leiden. En vorig jaar heb ik fulltime een jaar groep 6 gedaan. En dit jaar doe ik dus een fulltime jaar groep 8. En de tijd gaat zo snel, want ja, je bent nu al over de helft van het schooljaar. En ja, het is echt bizar snel. En ondertussen dacht ik, ga ik gewoon lekker jullie vragen beantwoorden. Soms moet ik wel even in de spiegel kijken, want anders zie ik er straks echt belachelijk uit. En ik denk dat ik toch heel even, of nou ja, eigenlijk is het niet echt nodig. Het gaat niet per se om de make-up, maar ik vond het ook saai om alleen de vragen te doen. Ik ga gewoon een beetje kijken en ik ga gewoon random wat vragen doen, niet per se op volgorde. Hoe bevalt je eerste jaar met alles zelf doen en de administratie? Nou, dit is dus mijn tweede jaar. Het eerste jaar vond ik het wel zwaarder dan het tweede jaar. Er komt natuurlijk heel veel op je af. En heel veel dingen leer je gewoon niet bij de PABO. En die leer je echt pas als je aan het werk gaat. Dus ja, dat eerste jaar en ook op elke school werkt het gewoon wat anders. Natuurlijk heb je op elke school rapporten of iets in die richting wat je moet maken. Of er zijn dingen die je qua administratie op alle scholen hetzelfde hebt. Maar het werkt allemaal weer op een andere manier. Op sommige scholen werken ze met een ander volgsysteem of met waar ze de rapporten en zo invoeren. Dus dat is wel een beetje lastig. En zeker mijn eerste jaar moest ik daar wel echt even naar kijken. Zoals sommigen misschien van jullie weten is dat ik ben afgestudeerd bij de kleuters. Dus voor mij was het echt allemaal helemaal nieuw. En ik heb dit soort dingen dus ook echt nog niet in mijn stage gedaan. Dus het was echt even van, oké, wow, dit is wat er allemaal moet gebeuren. Dus ja, qua administratie was het gewoon even wennen. Maar ik merk nu het tweede jaar gaat eigenlijk alles vanzelf. En wat een groot voordeel is, doordat je fulltime werkt, moet je het ook allemaal echt zelf doen. En daardoor heb ik gewoon eigenlijk mijn eerste jaar alles geleerd. En kan ik nu het tweede jaar zonder hulp alles doen. Niet alles, maar jullie snappen wel wat ik bedoel. En mensen die dus parttime beginnen, die lopen er dan wel tegenaan van, oh, ik moet dit nog leren en dat heb ik gewoon nog niet geleerd. Dus daardoor was ik best wel blij dat ik alles gewoon in één keer heb gedaan. Dus qua administratie, ja, ik vind dat wel echt het minst leuk aan juf zijn. Maar ja, het hoort er nou gewoon eenmaal bij. En het geeft je natuurlijk ook wel weer gewoon een beetje inzicht in je groep. Dus het is gewoon wel heel erg belangrijk. De volgende vraag. Is het veel werk na schooltijd? Ja en nee. Kijk, om 3 uur zijn bij ons de kinderen uit. Dus dan heb je gewoon tot 5 uur. Je wordt tot 5 uur betaald om gewoon administratie en dat soort dingen te doen. Dus ja, als je die 2 uur gewoon echt die hard zou werken. Ik denk dan wel dat je gewoon alles afkrijgt. Wat mijn probleem een beetje is, is dat ik het gewoon ook leuk vind om gewoon met collega's te kletsen en andere dingen te doen. En ik ben best wel perfectionistisch als het om dit soort dingen gaat. Dus ook met lessen voorbereiden, ja, je kan gewoon je natuurlijk aan de methode houden en de les gewoon geven zoals die daar staat. Maar ik vind het soms ook heel erg leuk om hem een beetje aan te passen of er een bewegend leren les van te maken of gewoon het een klein beetje aan te passen dat het wat leuker is voor de kinderen. En ja, dat kost nou eenmaal gewoon meer tijd. En ik denk zeker ook aan het begin duurt het ook gewoon langer om je lessen voor te bereiden. Kijk, als ik nu voor mijn tweede keer groep 6 had gedaan, was het denk ik al makkelijker geweest dan de eerste keer. Omdat ik dan gewoon al weet wat voor lessen er zijn.
En nu moet je natuurlijk alles weer opnieuw doen. Dus ja, na school ben je daar wel eventjes mee bezig. Maar ik ben meestal ook wel wat eerder. Ik ben echt een ochtendmens. Dus voor mij is het wel... Ik ga dan wel gewoon om 5 uur weg. Maar ik begin dan soms ook wel gewoon wat eerder. Dat hoeft natuurlijk niet. Dat is gewoon mijn eigen keuze. Maar ja, het is wel gewoon veel werk en gesprekken en zo die erbij komen. Maar dat kan je dus wel bij ons op school, kan je dat wel gewoon zelf een beetje indelen. En wat voor jou goed werkt en fijn is. Dus ja, je bent wel na schooltijd bezig. Maar tijdens een schooldag kan ik op zich ook best wel veel werk doen. En dat vind ik bijvoorbeeld wel fijn aan groep 8. Groep 8 is natuurlijk best wel zelfstandig. En daardoor, ja, kunnen ze gewoon echt zelf aan de slag. En dat is voor mij heel fijn. Dus soms als ze echt helemaal zelfstandig bezig zijn, of ze zijn een toets of iets aan het maken, dan kan ik ondertussen gewoon wat administratie doen. Gebeuren er wel eens conflicten in jouw klas? Nou, ik denk dat in elke klas gebeuren er wel conflicten. Maar ja, niet elke klas is hetzelfde. Dus het kan zijn dat het ene jaar meer is dan andere jaren. Maar ik denk dat er altijd wel dingen gebeuren. Het belangrijkste, denk ik, wat ik hierover kan zeggen, is dat je gewoon elke keer hetzelfde handelt. Ik heb gewoon van tevoren, voordat het jaar begon, heb ik voor mezelf heel duidelijk opgeschreven. Nou, dit verwacht ik van de kinderen. En als dit dus niet gaat, maak ik ook echt samen met de kinderen regels. Wat voor consequenties hangen daar dan aan? Dat vind ik ook heel belangrijk om dat met de kinderen te bespreken. Want ja, je kan het zelf wel heel belangrijk vinden. Maar voor de kinderen moet het natuurlijk ook wel gewoon duidelijk zijn. Dus ja, dat bespreek ik echt samen met de kinderen. En samen met de kinderen maak ik de regels. Natuurlijk moet je er van tevoren zelf wel over nadenken. Want anders dan, ja, krijg je... Ja, je wil wel gewoon dat het ook gaat zoals jij het wil. Maar het is gewoon heel belangrijk om elke keer dan wel consequent te handelen. En dat ook elke dag hetzelfde is. Dus niet als diegene... Als er een conflict is dat je de ene keer dat doet en de andere keer dat. Dat is wel heel belangrijk dat je dat gewoon hetzelfde doet. En ik denk ook wel het belangrijkste, zeker met oudere kinderen, ga het gesprek aan. Waarom vind je het vervelend dat iemand iets doet? Of ja, ze zijn al best wel oud, dus dan kunnen ze zelf ook wel bedenken van waarom heb ik dit gedaan? En misschien weten ze zelf wel een passende straf. Het is niet altijd de optie natuurlijk, maar dat moet je ook wel een beetje aanvoelen. Dus dat. Zien jullie dat ik ben gewisseld van sieraden? Ik droeg dus altijd al mijn hele leven zilver. En ik ben dus nu overgestapt naar goud. Ik ben heel benieuwd of jullie dit mooier vinden bij mij staan. Het is zo fel licht dat ik gewoon letterlijk elk dingetje op mijn hoofd zie. Maar ja, maakt niet uit. Ik doe gewoon heel random hoor. Eventjes kijken. Tips voor oudergesprekken. Oudergesprekken vind ik ook nog steeds echt het meest spannend. En iets wat ik vind dat te weinig werd aangeboden op de PABO. Want het is toch wel een belangrijk onderdeel. En veel mensen ervaren het best wel lastig. Dus ik vind dat er bij onze PABO echt te weinig aandacht voor geweest. Dus dat vind ik wel heel erg jammer. Ja, wat belangrijk is met de oudergesprekken. In ieder geval goed voorbereiden. Dus het is helemaal niet erg als je er iets bij hebt. Dus ik heb gewoon een soort lijstje met, nou, dit ga ik zo meteen bespreken over het kind. Dan ben je in ieder geval goed voorbereid. En tuurlijk kan het ook gewoon anders lopen. Dus ik vraag wel ook altijd van tevoren, als ik de oudergesprekken online zet, dan vraag ik van, als er speciale of specifieke vragen zijn, stuur even van tevoren een mailtje. Als ouders dan iets hebben, dan kunnen ze dat alvast naar jou mailen. En dan kan je dat gewoon alvast voorbereiden. Dat vind ik heel erg fijn. Verder, ja, het is gewoon het doen. Het eerste jaar was voor mij ook heel spannend, want ik was natuurlijk de fulltime leerkracht. Dus er was niet iemand anders die klas ook had. Dus ja, het is ook raar als je het gesprek dan met iemand anders voert, want jij bent gewoon de juf. Dus ja, dat was voor mij wel echt heel spannend. Maar ik heb dat toen ook gewoon volgens mij gezegd van, ja, dit zijn mijn eerste gesprekken. Ik ben best wel een beetje zenuwachtig. En dat mag je ook gewoon zeggen tegen ouders. En zij willen natuurlijk ook gewoon het beste voor een kind. Dus ja, dat kan je ook gewoon zeggen van, ik ben een beetje zenuwachtig en dat is gewoon helemaal niet erg. Ja, en het, verder is het gewoon het doen. Nu, in mijn tweede jaar, vind ik het nog steeds heel spannend. Het gaat wel steeds beter.
Wat ik namelijk heb, is dat als ik met ouders praat, dan ga ik altijd een beetje struikelen over mijn woorden. Geen idee waarom. Als ik dan voor de klas ben, heb ik dat niet. Maar wel als ik met ouders praat. Dus ja, dat is ook gewoon iets waar je denk ik gewoon aan moet wennen. Maar echt tips. Het goed voorbereiden. Van tevoren vragen of er specifieke vragen zijn. En nooit iets zeggen wat je niet zeker weet. Dus als je over iets twijfelt, zeg dan gewoon altijd van... Ik weet dat nu even op dit moment niet. En ik kom er op een later moment kom ik erop terug. Want... Het heeft gewoon echt geen zin om iets te gaan zeggen of te beloven wat je helemaal niet zeker weet. En daar krijg je alleen maar problemen van. Dus ik zou echt wel gewoon zeggen van ik weet het even niet. En dat is helemaal niet erg. Ik heb nu ook met dingen voor groep 8. Ja, er zijn natuurlijk ook dingen voor de middelbare school. En ik weet ook niet alles. Dan kan ik beter gewoon even zeggen van ik zoek het even uit en dan mail ik het. Of dan bel ik u later even. In plaats van dat ik zeg en het klopt uiteindelijk niet. Dus dat zijn een beetje mijn tips. Wilde je dit ook op de basisschool worden? Ja, ik wilde eigenlijk altijd al juf worden. Hoe beviel de PABO? Ja, ik vond de PABO dus echt heel leuk. En uiteindelijk was het wel altijd echt super gezellig en leuk met de mensen die daarbij waren en zo. Het was ook wel in coronatijd. Toen was het wel echt wat minder. Maar ik heb de PABO niet per se als moeilijk ervaren, meer als veel werk. En soms echt dingen dat je dacht, waarom moet ik dit doen? Welke minor heb je gedaan? Ja, in het vierde jaar kon je kiezen voor een minor. Ik zou eerst de buitenlandstage doen, maar dat heb ik toen niet gedaan. Want ik heb best wel erg geheimwee en ik durfde uiteindelijk gewoon niet meer. Dus toen heb ik een gym minor gedaan. Dus ik ben dus nu ook bevoegd om gymles te geven. Ik doe er nu nog niet echt iets mee, maar er zijn gewoon mensen die minor hebben gedaan en nu gewoon gymleerkracht zijn. Dus ja, dat is zeker een optie. En als bijvoorbeeld de gymleerkracht ziek is, dan mag ik dus gewoon aan mijn eigen klas gymles geven. Het gaat me echt nooit lukken om alle vragen te beantwoorden. Maar dan doe ik gewoon nog een keer een Q&A. Zie je het lesgeven echt als je werk of als je hobby? Ik zie het echt als mijn werk. Maar ik vind het ook wel echt heel leuk om te doen. Dus het is niet dat ik... Toen ik in de supermarkt werkte, ging ik wel echt met tegenzin naar werk. En nu heb ik het wel gewoon echt altijd naar mijn zin. En vind ik het ook echt leuk. En de dagen vliegen ook echt voorbij. Dus ook dit jaar, ik kan gewoon bijna niet geloven dat het nu alweer februari is. Dus ja, het is geen hobby, want het is gewoon werk. Maar ik vind het wel gewoon heel erg leuk. Welke lessen vind je het leukst om te geven en welke vind je het minst leuk? Het leukst vind ik om te geven zijn de creatieve vakken. Zoals drama vind ik echt heel erg leuk. Muziek. Ik kan niet zo goed zingen of iets. Maar ik vind het wel heel erg leuk om te geven. Dus de creatieve dingen vind ik heel erg leuk. En anders vind ik rekenen heel erg leuk om te geven. Wat ik echt het minst leuk vind. En de kinderen uit mijn klas die dit zouden kijken. Die gaan nu heel hard lachen. Dat is Engels. Want ik ben dus echt niet goed in Engels. En groep 8 Engels. Ja, ik vind dat dan gewoon heel spannend. Dus nee. Engels is echt helemaal niks voor mij om dat te geven. Dus wat ik dus nu doe, en dat kunnen jullie natuurlijk ook doen, is ik wissel gewoon met één leerkracht. Dus de juf van groep 7 die geeft bij mij Engels in mijn klas. Dan hebben ze ook gewoon goed Engels en dan heb ik er geen last van. En dan geef ik in haar klas muziek en dan wisselen we om. Want zij vindt het dan niet zo leuk om muziek te geven en ik vind het niet zo leuk om Engels te geven. En dan wissel je het gewoon om en dan gebruik je gewoon elkaars talenten. Want ik weet gewoon dat als ze Engels van haar krijgen, dat de les veel beter is. Dus waarom zou je dat niet zo doen? Even kijken. Zo, dus dat is echt wel een tip ook. Wat vinden mensen ervan dat je social media doet en juf bent? Ja, dat is gewoon iets wat heel lastig is, maar het is tegenwoordig ook weer gewoon heel normaal. En ik vind het gewoon heel erg leuk om te doen en om anderen te inspireren ermee. Dus ik ga er ook zeker niet mee stoppen. Alleen moet je natuurlijk wel gewoon goed kijken van dat je geen kinderen in beeld brengt. Tenzij je daar toestemming voor hebt natuurlijk. Dus dat je heel goed moet kijken van wat kan ik wel en wat kan ik niet filmen. Ja, en eigenlijk de kinderen die hebben het niet eens door. Want ik zet gewoon meer mijn camera neer en ik ga gewoon door met lesgeven. En dan film ik gewoon wat ik doe. Dus het is niet dat ik daar speciaal, ja,
ja, wat ze ervan vinden. Ik denk dat dat heel wisselend is. Je hebt altijd mensen die het niet leuk vinden. Maar ik krijg ook wel heel erg vaak complimenten. En ik denk dat sommige ouders het ook best wel leuk vinden om een soort kijkje te nemen in de klas. En hoe alles eraan toe gaat. Dus dat eigenlijk. Maar ik film dus geen kinderen. Ook niet op TikTok. Dus dat is, ja, daar kan ik niet echt per se iets over zeggen. Want ik vind het dus heel leuk om video's op te nemen. Alleen ik vind editen echt zo vreselijk. Wat vond je zwaarder? Nu je leven als juf of als student? Ik denk dat dat voor heel veel personen verschillend is. Ik vind dit veel fijner. En dat kwam omdat ik ook nog naast mijn studie aan het werk was. Dus dan moest ik bijvoorbeeld na een hele schooldag nog werken in de supermarkt. Of moest ik in het weekend nog werken. En aan het begin ga je fulltime werken heel zwaar vinden, vond ik. En had ik ook wel echt soms na werk gewoon even dat ik moest gaan slapen. Maar je went er wel heel erg aan. Je gaat ook gewoon meer op tijd naar bed. Dus dan ben je er ook wel aan. Wat ik gewoon heel fijn vind is dat je in het weekend gewoon echt helemaal vrij bent. En dat je dus niet meer hoeft te denken aan werk. En dat vind ik gewoon echt top. Tuurlijk kan je ook in het weekend wat doen. Maar dat probeer ik echt nooit te doen. Dus gewoon het weekend ben je helemaal vrij. Ja, en het weekend is dan ook wel echt heilig voor leerkrachten. En dan moet je ook gewoon wel echt een beetje je rust nemen. Wat voor mij gewoon wel lastig is, is dat ik merk dat nu je fulltime werkt, heb je gewoon veel minder tijd voor andere dingen. En eerst ging je natuurlijk, had ik dan standaard in het weekend dingen doen met vriendinnen en zo. Maar nu heb je ook gewoon behoefte aan bijvoorbeeld echt een weekend helemaal niks doen. En is niet erg, maar ja, het is wel natuurlijk gewoon anders dan eerst. Dus ja, het is niet per se zwaarder, want ik vind het fijner. Maar ja, het is wel gewoon druk. En je bent elke dag natuurlijk van 8 tot 5 door de week ben je gewoon aan het werk. Maar ik vind het wel gewoon fijn dat ik in de avonden ben ik gewoon lekker thuis. Kan ik lekker thuis eten. En nu bijvoorbeeld ben ik een weekje vrij. En dan voelt dat voor mij ook wel echt heel fijn. Dus ja, voordelen en nadelen. Nou, volgens mij zit mijn make-up niet super goed. Maar het maakt ook niet zoveel uit. Ik ga niet super veel doen. Maar ik zie wel dat ik al best lang aan het filmen ben. En ik wil de video ook niet te lang maken. Dan heb ik liever dat ik volgende keer nog een nieuwe Q&A doe. Dus als je nog vragen hebt, stel ze zeker hieronder. Je mag me ook altijd een DM sturen. En dan zie ik je heel snel weer bij een nieuwe video. Doei doeg!